Dan volgt hier al de uitslag van nummer 74. Een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft voldoende baan. Ook voldoende resttype. Het paard is iets neerwaarts gebouwd. En zou iets sterker boven in zijn verbindingen mogen zijn. Ook kruis-lenne aansluitingen zou sterker mogen zijn. Ook het kruis zou wel iets meer lengte kunnen hebben. Het voorbeen is een beetje hoog gesteld. En het achterbeen zou ietsje droger mogen zijn, ook weer meer hardheid kunnen vertonen. Paard wat goed, vlot stapt, ook ruim stapt. In draf, ja, dan zien we toch iets meer, liever iets meer snelheid in het achterbeen. En ook dat hij iets meer opwaarts draaft. En ook zijn achterbeen meer onder het lichaam plaatst. Maar al met al vonden we dit paard goed genoeg om in het stamboek op te nemen. Geen premie. Vanwege bouw en dat het paard ook beter moet draven. Number 74, we accepted her in the stud book.
Uitslag van nummer 75. Een paard dat voldoende edel in zijn hoofd is, een beetje lang in zijn hoofd heeft. Heeft een voldoende lange horizontale hals. Schouder ligt er voldoende in. In de rug zou iets sterker mogen zijn, met name kruislinnen aansluiting zou voor een jonge paard dat er sterker moeten zijn. Kruis is iets helder, valt voldoende lengte. Het paard is ook iets neerwaarts gebouwd. Het B-werk is voldoende van kwaliteit, maar er zou wat meer gelijkheid in de hoeven moeten hebben. De stap was af en toe kort lang, zou meer regelmatig en ook meer ruimte moeten maken. In draf, dan is dit paard, zou je veel meer regelmaat moeten hebben. Het paard is af en toe moet hij linksachter bijspringen, dan zie je toch onregelmatigheid in de draf. Vandaar dat het paard vandaag ook niet wordt opgenomen. Het paard wordt niet opgenomen vanwege ongelijkheid in de stap en ook ongelijkheid in de draf. '75, we can't accept her in the stud book because the walk and the trot are not regular.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 76. Een paard met heel veel behang. Heeft ook veel resttypen. Daar scoort hij ook een hoog cijfer op. Het paard zou in de bouw vooral de rug- en kruislindenaansluiting sterker moeten zijn. Heeft een voldoende lang kruis. Ook goed van ligging. Het paard is voldoende opwaarts gebouwd. Zou kwaliteit beenwerk zouden we graag wat droger en wat harder zien. Ook de stand van het linkervoorbeen zouden we graag wat correcter zien. In de stap is het paard nou vrij druk. Hij maakt zijn passen niet af. Hij zou ruimer moeten stappen, ook met meer regelmaat in draf. Daarom liet ik hem ook zonder aanjagen, lieten we hem even door de baan gaan. Mist het paard toch de regelmaat en vooral linksachter moet hij nog alles bijspringen en dat is niet correct. Vandaar dat het paard vandaag ook niet wordt opgenomen. Het paard komt vandaag niet in aanmerking voor opname van het stamboek vanwege kwaliteit beenwerk en de draf zou met meer regelmaat door de baan moeten. '76 is not accepted in the stud book because not regular in the trot and the quality of the legs must be better. Bij baan 40 gaan we nu verder met de rubriek 6a, dat zijn nummer 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. Die kunnen de baan inkomen en rondstappen.
Volgt hier de uitslag van nummer 78. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, een beetje zwaar in zijn hoofd-halsverbinding is. Ook een hals die voldoende verlengd is, maar een beetje zwaar en diep uit zijn borst komt. De bovenlijn, het paard zou ook in de rug ietsje sterker mogen zijn. De kruislendenaansluiting is daarentegen wel sterk. Het paard zou iets meer kwaliteit in zijn benen kunnen hebben, vooral de gelijkheid in de hoeven. Linksachter, dat is een trauma geweest, maar goed, er is geen dierenartsverklaring bij. Hij heeft daar een dikke kogel en ook zien we dat een beetje terug in de stap. Hij zou wat regelmatiger moeten stappen. Wat met, in draf daarentegen maakt het paard zich wel mooi. Hij is opwaarts, draaft opwaarts, heeft een goed achterbeengebruik. Ook het voorbeen komt dan goed weg. Maar dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Vanwege de stap zou meer regelmaat moeten vertonen en ook meer kwaliteit in zijn benen moeten hebben. Number 78, we accept her in the stud book. No premie because the walk must be regular, more regularity.
Dan volgt hier de uitslag van nummer 80. Een paard wat voldoende in zijn ras is. Hij doet heel rassig aan. Het paard heeft, ik zou wel edeler in zijn hoofd kunnen zijn. Heeft ook een ietsje zware hoofd-halsverbinding. De hals is voldoende verlengte en ook verticaal gesteld. De rug en kruislinden zou ietsje sterker kunnen zijn. Hij is wat gerekt in het middenstuk. Ook het kruis heeft voldoende lengte en is ook goed van ligging. In het beenwerk zagen we toch wel graag wat meer kwaliteit. Het paard is nogal wat sabelbenig en voor erg toontredend. In stap was het paard nogal wat drukachtig, maar dan misten we toch ook de regelmaat wat. Hij is wat kort lang. In draf maakt het paard zich mooi en dan heeft hij een goed achterbeengebruik, wat er ook goed onder wordt gezet, en een goed voorbeengebruik. Maar vanwege kwaliteit beenwerk en ook de stap wordt dit paard vandaag opgenomen in het stamboek. Voor een hogere waardering zou de kwaliteit van het beenwerk en ook die stap beter moeten zijn. We accept her in the stud book because the quality of the legs, she was very tuning in and single locked, and also the walk need more regularity.
doorlopen, touw. Door de bochten vooruit.
kun je deze volgende inkomen. Nummer 82, nummer 77, nummer 81 en nummer 83. Nou, dit. Hebben we terug, waren een viertal paarden. Nummer 81 had ik al tegen de voorbrengers gezegd van paard moet beter gaan stappen, want anders dan krijgt hij geen premie. Ik bespreek hem nog wel even kort. Nummer 81 was een paard met voldoende halslengte, hoofd was ook voldoende edel. De rug zou ietsje sterker mogen zijn en het paard was iets neerwaarts gebouwd. Het paard had in stap wat moeite met de regelmaat en ook met de tact. Vandaar dat hij geen premie krijgt. In draf was hij voldoende opwaarts, had hij ook een heel goed achterbeengebruik. Maar de stap is een onderdeel was het onderdeel waarom hij geen premie kreeg, of zij geen premie kreeg. Dan beginnen we met nummer 83. We gaan van achteren naar voren. Zo was het ook altijd de laatste tijd. En zo beginnen we nu ook weer. Het is een fokdag. Nummer 83 is een paard met een voldoende edel hoofd.
Is iets lang in zijn hoofd, heeft wel een lange hals die ook misschien iets verticaler gesteld mocht zijn. Heeft ook een sterke bovenlijn, misschien ietsje strak op zijn lendenen. Een lang voorbeen, ook het achterbeen is wat lang. Een paard wat moeite had, ook met de stap. Zou iets ruimer kunnen stappen. Was wel taktmatig, maar ze miste ruimte dan een beetje in de stap. In draf was het ritme een beetje hoog. Zou je ook iets meer het voorbeen kunnen uitleggen. Vandaar dat het paard vandaag opgenomen wordt in het stamboek met een 3e premie. Dan krijgen we nu nummer 77, een paard met veel ras. Een edelhoofd, zou misschien ietsje meer halslengte kunnen hebben, ook in de rug ietsje sterker mogen zijn. Heeft een lang, iets hellend kruis. De stap hadden wij vanmorgen of eerder wat moeite mee om dat goed te beoordelen. Het paard was wat druk. Nu in de groep stapte het paard veel beter. Ruim en makkelijk door zijn lichaam. Ook in draf was het paard voldoende opwaarts, ook met een voldoende goed achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. Dan krijgen we nu ons koppaard, nummer 82. Paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, wel veel halslengte heeft, ook een goede schouderligging. Een sterke bovenlijn, ietsje gerekt in het middenstuk misschien. Goede kruisligging, ook het voorbeen is voldoende van lengte en ook goed van stand. We hadden het paard is een beetje grof op zijn reebenen achter. De stap was ruim, voldoende en taktmatig, goed door het lichaam gestapt. En ook in draf was het paard opwaarts en had ook een goed achterbeengebruik. Zou daarbij ietsje meer zweefmoment kunnen hebben. Ook dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een 2e premie. So we had 4 horses back, number 81. The walk was not regular enough for a premie. Number 83 is a stud book with the 3rd premie because he needs better movements. Number 82, 77, we had some questions with the walk, but the walk was now better in the group. So we take it in the stud book star with the 2nd premie, and number 82 is also a star with the 2nd premie.
4 gaan we verder met nummer 84, 85, 86, 87, 88, 89 en nummer 90. Dat kan ik tellen, hè?
Die heeft er niet zeker? Oh. Gelijk wel fijn. Verder doorstappen. Je lichaam naar voren en je handen aan.
Klaar? We staan hier te wachten op paarden en het duurt eigenlijk allemaal wat lang, we lopen al een half uur achter. Dus met de meeste spoed nummer 84 naar de baan. We staan al in de vooropstelling.
Loop zo in en zet Sta jij het nou zo dat weer. niks te doen, dan moet ik hier de boek op komen.
achteruit.
gaan we op kant zetten met deze groep. En in deze volgorde nummer 89, nummer 90, nummer 87, nummer 84, nummer 88, nummer 85 en nummer 79. Ja, we zijn eruit. Goeie groep paarden. Ik begin dan weer eens met nummer 79. Een paard wat een beetje vroegrijp is. Ook een beetje wat zwaar aan de voorkant. Heeft een edel hoofd. Voldoende lengte in de hals die iets dieper uit zijn borst komt. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen hebben en ook iets sterker in de rug mogen. Maar het stapt ruim en met veel veerkracht en ook een
goede stap. In draf zou het paard iets meer het achterbeen onder het lichaam moeten plaatsen. De hakken gaan een beetje naar de staart. De schenkel zou iets meer naar voren moeten komen. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 85, een grote ramig paard. Voldoende edel in zijn hoofd. Een lichte hoofd-halsverbinding, heeft ook een iets armbespierde hals. Zou iets meer bespiering in de hals mogen hebben. Het paard is ook iets neerwaarts gebouwd. Sterke bovenlijn. Heeft ook een lang kruis. Het paard zou in stap iets meer regelmaat kunnen hebben. Heeft wel voldoende ruimte. In draf zou het paard opwaarts moeten draven en het achterbeen ook iets meer onder het lichaam moeten zetten. Het komt ook iets na. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek, ook met een derde premie. Nummer 88 is een paard met veel ras, edel hoofd, een iets zware hals, een sterke bovenlijn, ook een kruis wat voldoende lengte heeft en goed van ligging is. Het paard zou iets meer voorbeenlengte kunnen misschien hebben, maar het is een goed gebouwd paard met veel ras. In beweging, in stap zou hem graag iets ruimer zien, ook iets meer makkelijker over de rug kunnen stappen. In draf, dan heeft hij wat een hoog ritme, zou ook het achterbeen iets meer onder kunnen plaatsen. Maar al met al, vanwege bouw en ras, wordt het paard vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan krijgen we nummer 84, ook een paard wat misschien iets vroeg rijp is, iets zwaar in zijn hals. Wel een sterke bovenlijn heeft, een lang kruis, voorbeenlengte zou iets meer lengte kunnen hebben. Het paard stapt goed en heeft ook een hele goede draf over zich. Komt ook in het stamboek Ster met een tweede premie. Nummer 87. Een paard met een edel hoofd, veel halslengte, goede schouderlegging, ook een hele sterke bovenlijn, heeft een iets hellend kruis, een goed gesteld achterbeen, ook voldoende lengte in het voorbeen. Paard wat goed stapt, ruim en makkelijk door zijn lichaam. In draf is het paard opwaarts, heeft ook een heel sterk achterbeengebruik. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een eerste premie. Dan komt het paard wat we voor als koppaard lieten binnenkomen. We hadden een beetje de hoop dat nummer 90 iets beter ging stappen als hij op de tweede plek liep en dat kwam gelukkig uit. Ook een paard met veel front, een goede schouderlegging, een lange hals, ook een sterke bovenlijn, kruis is iets hellend, maar ook een paard wat goed kan stappen en heel goed kan draven. Ook dit paard krijgt een eerste premie. En dan nummer 90. Een paard met heel veel front, een verticale hals. Ook een hele sterke bovenlijn, goede kruisligging. Ja, wat moet ik er eigenlijk nog meer fouts van zeggen? Het paard heeft weinig fouten. In stap was hij in zijn presentatie ietsje kort en iets gespannen. Maar we lieten hem op tweede plek terugkomen, wat ik net al zei. Toen stapte hij ruim met veel veerkracht en veel lichaamsgebruik. In draf is het paard opwaarts, heeft hij een sterk achterbeen, dat ook de goede kant op gaat. Ook dit paard wordt een eerste premie. So the results of this group, number 90 is the first premie, number 98
89, also in first premium. 87, also in first premium. There's a very good horses, good walk and a very good trots. So all three first premium. Number 84 is in second premium, and also 88 a second premium. 84 horse with good movements, a little bit old-fashioned, and 88 is very good conformation and very good racial type. The movements good a little bit better, so that's a second premium. Number 85 and 79 and third premium. 85 is a little bit built downhill, and the movements good a little bit better for star. And also 79 is a little bit old-fashioned, and also the movements in trot could a little bit more the hind legs under the body. En dan zijn we weer klaar voor de volgende groep. Rubriek 6C, nummer 91, 92, 93, 94, 95 en 96.
Wout even bellen.
heb ik hier de uitslag van nummer 96. Een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook voldoende halslengte. Is een beetje naar voren gebouwd. Zou iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Ook de rug is voldoende sterk. Het beenwerk, het paard is als je van je afgaat erg wijd in zijn hielen. De stap zou ook iets meer regelmaat moeten hebben. En in draf heeft het paard een heel hoog ritme en komt hij eigenlijk niet te dragen, loopt hij op de voorhand. Vanwege de kwaliteit van de stap komen we vandaag tot een stamboekopname. Voor een hogere waardering zou het paard beter moeten stappen en ook minder wijd in de hielen moeten zijn. The results from number 96 is he becomes in the stud book because the walk needs more regularity and needs more uphill in the trot. Dan verwachten we een viertal paarden terug voor primering. Dat is nummer 94, 95, 92 en 91. Die volgen.
Nou, wederom een goede groep paarden. Ook een paar paarden die goed konden bewegen. Ik begin weer met nummer 92. Een paard wat een voldoende edelhoofd heeft, een verticale hals die ook lang is, goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Een paard wat in stap toch wel iets ruimer zou mogen zijn, ook iets meer tact kunnen hebben. Maar een paard draafde uit het boekje opwaarts met een heel sterk achterbeen, wat ook de goede kant op ging. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Vanwege een hele goede draf. Dan hebben we nummer 91 een stapje omhoog gedaan. Een paard wat heel goed stapt, ruim stapt, ook met een veel tact en regelmaat. Zou in het hoofd misschien ietsje edeler mogen zijn, heeft een goede verticale hals, iets neerwaarts gebouwd. Paard wat goed kan bewegen, goed stappen en goed draven, krijgt ook een tweede premie. Nummer 95, een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, zou ietsje meer nek kunnen hebben. De hals zou ook ietsje langer mogen zijn. Sterke bovenlijn, ook een kruisligging wat gewenst is. Paard wat ook goed kan stappen en ook heel goed kan draven. Goed achterbeen. Het paard wordt vandaag ook opgenomen, een ster met een tweede premie. Nummer 94, een royaal lang gelijnd paard. Veel halslengte, zou misschien ietsje meer nek kunnen hebben, maar dat is ook het enige. Sterke bovenlijn, ook een lang kruis, is licht sabelbenig. Paard wat heel goed stapt, maar excellent kon draven. Schoft omhoog, heel goed achterbeen, wat ook goed onder het lichaam werd geplaatst. Dit paard wordt vandaag stamboek ster met een eerste premie. From this group, number 494, and first premie because an excellent trot. And number 95, also star with a second premie with a very good trot, nice confirmation. 91 also because a very good walk, star with a second premie. And 92 also star with a second premie, good trot. Rubriek 6D, nummer 97, 98, 99, nummer 100, 101, 102.
Touw. Touw, hierheen.
onze laatste groep kunnen terugkomen voor premier. We beginnen in volgorde nummer 102, 98, 101, nummer 100 en nummer 97.
als je daar verwacht, dan het hoofd. Dit kan touw. Nou, kom je. De laatste groep gaan we weer van achteren naar voren. We beginnen met nummer 97. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is, mist wat neklengte. Heeft een iets horizontale hals met een lichte onderhals. Schouder is voldoende. De rug is iets licht week, zou ietsje sterker mogen zijn. Of vooral kruislinder aansluiting zou wat sterker mogen zijn. De stap is voldoende ruim. Heeft ook voldoende regelmaat. In draf zou het paard meer te dragen moeten komen en ook meer schakelend vermogen moeten laten zien. Het paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan krijgen we nummer 100. Een paard met een edel hoofd. Zou iets meer nek kunnen hebben en ook iets meer jeugduitstraling mogen hebben. Het paard heeft een voldoende verticale hals. Is ietsje steil in zijn schouder. En wat gerekt in het middenstuk. Het kruis zou iets meer lengte kunnen hebben. In stap was dit paard ruim en voldoende het lichaam. In draf zou hij iets meer opwaarts moeten draven en ook het achterbeen iets meer naar voren moeten zetten. Dit paard komt in het stamboek ook met een derde premie. Dan krijgen we nummer 98. Een paard met een edel hoofd zou ook iets meer nek kunnen hebben. Een lichte horizontale hals. Heeft een goede schouderligging en ook voldoende sterke bovenlijn. Het paard heeft heel hard en droog beenwerk. Het paard zou met meer tact en regelmaat moeten stappen. In draf was hij voldoende opwaarts, had hij ook een goed achterbeengebruik. Maar vanwege de stap staat de ster op dit moment in de weg. Het paard krijgt ook een derde premie. Nummer 101 zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn. Heeft een voldoende verticale hals die ook voldoende van lengte is. Schouder is lang. Ook in de bovenlijn zouden we misschien ietsje sterker willen zien. Aansluitingen zouden iets sterker kunnen. Dit paard stapt ruim met voldoende lichaamsgebruik. In draf is het paard opwaarts, heeft ook een sterk achterbeengebruik. Dit paard wordt opgenomen in het stamboek Ster met een tweede premie. Dan nummer 102, een paard met heel veel rastypen, veel behang. Heeft een verticale hals, een goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou wat meer lengte kunnen hebben en is erg hellend. Het achterbeen is sabelbenig gesteld en heeft een iets onderstandige stand voor. Dit paard wordt vandaag een stap die ruim voldoende is en in draf is hij een beetje gehaast. En zou je iets meer zijn passen moeten afmaken en ook iets meer kunnen schakelen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek Ster, ook met een tweede premie. So now the results of this group, number 102, and second premie star, a nice good confirmation. The legs are, hind legs are a little sickle hot. Good movements, good walk. The trot could a little bit more uphill. Number 101, and second premie star also, good movements, could a little bit stronger in the back. Number 98 and third premie because the walk could more roomy and more regularity. And number 100 also a third premie, could a little bit better in the conformation and also the walk needs more roomy. Number 97 is also a good horse, but the movements could a little bit better for star. So overall a good group.
laatste uur van deze opdracht. Onderneming Nederland. Dan weten we hier het derde jury wordt. Dat is bekend, dames en heren. Dat is heel prijs. Nou, de jury is bekend. Oké, deze laatste vleugels gaan binnenkomen. Ik denk wel of iemand tegen een boom heeft. Nee, zij zei niks. Oh, even een rondje rondstappen, alle vier. Even wachten met nummer 8. Even wachten met nummer 8. Dank u wel. Gaat u maar door. Die andere dekken. Ja, nummer 8 komt hier naar de jury. De rest of even buiten de baan wachten. Nummer 8 hier graag stellen bij de jury. Ja, dan gaan we een ronde dragen.
niet zo moeilijk denk ik om te herkennen. Ja, de voorkant gaat eruit in de hoek. En dan de volgende gaat alvast onderweg hier naartoe. Nummer 24 stelt zich nu op voor de jury van het kampioenschap. 24. Stap even vast. Ja. Mag een stap. Perfect, betaaldraad. Ja. De volgende kan alvast deze kant op komen, nummer 28. En aan de voorkant gaat nummer 24 erin. Villa. Vervolgens in de regel nummer 28. 20. Zulke van Aderen op 4x Hessel, Titus Aderen Loerbeek.
Het laatste Benny Veulen mag binnenkomen. Henk Veulen, sorry. Ja. De laatste is nummer 30. Dat is Rutte de Graag. Tiedeman Ulgus en Hanna Schothorst. Oproep aan de voorzitter om even in de ring te verschijnen. En dan gaat het laatste Veulen een rondje eraf. Ik heb natuurlijk ook zelf meegejureerd en gekeken. Wat vindt u van dit viertal beste Veulen? Dan is het dus om kampioen of kampioen te worden. We zullen zien of uw mening dan vervolgens overeenkomt met de mening van de jury. Zo. Ja, de andere Veulens zijn er bij. Alsjeblieft even op de kaders volgen de boven weer rond gaan stappen. Dan kan de jury zich beraden ondertussen. Dan weten we wat het beste Henksveulen gaat worden zo dadelijk. Spannend. Even bij de uitgang van Data, ja prima.
Ik heb gekeken bij de hengstveulens zijn er 30 in totaal gekeurd, waarvan 7 een eerste premie kregen. En wij hadden 36 merrieveulens in de baan, waarvan ook 7 een eerste. Nu hebben we een selectie van 4 eerste premie hengstveulens terug laten komen voor het kampioenschap en reservekampioenschap van de hengstveulens. En wij hebben als volgt besloten. Ik ga voor u vandaag alleen de reservekampioen en de kampioen benoemen. De reservekampioen, een mooi rassig veulen. Goed in de aansluitingen, beenwerk keurig, voldoende stappend en met veel souplesse dravend. Felicitaties voor het reserve-hengstkampioen nummer 30. Dan gaan we naar de kampioen van de hengstveulens. Een heel rassig veulen, voldoende inbouw, mooi droog beenwerk, goed stappend en een draf met veel zelfhouding en souplesse. De felicitaties zijn voor hengstveulen nummer 24. Ja, en nummer 24, dames en heren, dat is Stijn van Schiedam. De vader is Boet 516, moeder is Pietske van Noordermar, ster dubbel A. Dus vader is Vonger, fokker-eigenaar de familie van Doorn uit Schiedam. En de reservekampioen, de nummer 30, op één na beste bij de hengstveulens, Rutte. Ullegrachen is van Tiede 501. Moeder is ster van Tonjes 459, fokker-eigenaar de heer M.H.A. Schothorst uit Soest. Nou, de felicitaties worden overgebracht zoals u ziet. En de bijbehorende beker en de cadeaus worden overhandigd. Fantastisch voor deze veulens. Heel mooi resultaat. Jullie van Doorn uit Schiedam. Heel mooi resultaat voor Boet 516. Ja, nog even voor de livestream. Wij hebben zojuist het kampioenschap van de hengstveulens gehad. Totaal hebben mijn collega's 30 hengstveulens gehad, waarvan 7 een eerste premie kregen. De beste 4 hebben wij daarvan uitgezocht. En als reservekampioen is geworden veulen nummer 30. Een veulen met een mooi rastype, voldoende inbouw, goed beenwerk, goed stappend en met veel souplesse dravend. En als kampioen is geworden veulen nummer 24. Een heel rastypisch veulen, goed inbouw, mooi beenwerk. Een voldoende stap en een houding in draf met veel souplesse. En daarop dus de kampioen geworden nummer 24.
We just Dan did gaan mee, the jongens. championship Kom, of gaat the er gewoon mee, colts. hè. Gewoon meegaan. In total, my colleagues judged 30 colts, of which 7 received the first premium. We selected 4 of the best colts back for the championship. And reserve champion was colt number 30, a colt with good breeding characteristics, good in conformation, good quality of his legs, with a good walk and a lot of suppleness in trot. But there can only be one champion, and today the championship went to number 24, a very beautiful colt, good in conformation, with very clean legs, good stance, with a very good walk, and a lot of expression in the trot and suppleness. We will continue with the fillies. Dat waren de hengstveulens. We gaan nu door met de merrieveulens. Daar hebben we er ook 4 van, heeft de jury geselecteerd. En die gaan nu laten zien wat ze kunnen. En die gaan op voor hun kampioenschap. En dan zien we wie uiteindelijk het beste veulen is. Dus de nummer 24 is het beste veulen, hengstveulen. En daarmee is de dag voor dit veulen voorbij. En gaan we dus naar de merrieveulens. En die merrieveulens zijn ook 4 in totaal. En wat de jeugdkampioen betreft, dat is het 2072. En de anderen wil ik ook vast uitnodigen hier naartoe te komen. 87, 89, 90 en 94 bij de 3-jarigen. En de oudere merries 105, 108, 111, 113, 114, 115, 119, 120, 121 en 122. Maar eerst de veulens. Waar zijn ze? Ja, de veulens kunnen binnenkomen. De voorbrengers zie ik op het hek zitten. Dat is niet de goede plek om het programma voortgang te laten vinden. Kom met de veulens in de baan. ...41, 44, 51 en de laatste is nummer 70. Ze stappen 1 ronde en dan gaan we over naar de individuele beoordeling.
Zo, en daar staat hij opgesteld, dames en heren, de eerste kandidaat voor de titel Beste Veulen, de nummer 41. Nummer 41 is Puk van de Nijkade van Auwert 514. Moeder is Ster Triple A van Pier 448, fokker-eigenaar Willem Lokhorst, ETRV. Ja, en nu aan de voorkant eruit alstublieft. Dankjewel. Volgende alstublieft. We hebben vervolgens nummer 44, dat is Peppa van de Veluwe. Dat is van Tjebbe 500. Er is Ster Dubbelaar van Omer 493, fokkereigenaar MK Gorter uit Tiel. Ja, eruit alsjeblieft, Kou. Ja. Volgende alsjeblieft.
En wij begroeten hier in de ring de derde kandidaat voor de titel beste Mary Veuren, de nummer 51, Renske van Stal Vrolijk. Vader is Boet 516, moeder is Ster van Johannes 484, fokkereigenaar JJA Vrolijk uit Ommeren. En de laatste alstublieft. Ja, de laatste alstublieft op. Bent u van plan buiten te blijven? En dit is de laatste van het viertal Mary Veurens 70. Sanna van de Vosjes van Wolter 513. Moeder is van Epke 474 van de familie Vos uit Poederooien. Ik kan niks meer uittrekken, laat ik het zo zeggen.
Ja, spannende strijd, dames en heren. Deze 4 kwaliteitsveulens die zich met elkaar meten. We zullen zien dat de jury uiteindelijk voor beslissing neemt. Je hebt natuurlijk exterieur en je hebt beweging. En beide spelen een rol, zeker ook in dit kampioenschap. Ja, de jury heeft het gezien, dames en heren. Dit wordt misschien wel millimeterwerk, zoals ze dan zeggen. Het gaat om de details in zo'n kampioenschap. Andere 3 er weer bij graag. Dan gaan we weer rondstappen. En dan gaan we kijken, ja, gewoon in de ring blijven met deze. Niet vertrekken. En dan gaan we kijken wat de bevindingen van de jury zullen zijn. Gereedhouder nummer 72, jeugdkampioen alvast. Dus een eentje is hij dat, maar dat betekent ook dat hij wel even natuurlijk in de ring dient te verschijnen. Kom mensen, binnenkomen. Even met de laatste wachter, nummer 70, want even op catalogus volgorde rondstappen. En nu gaat de jury nog eens wikken en wegen, overleggen. Kwaliteiten benoemen. En dan zal er uiteindelijk een uitspraak komen. Ja, ik zal de voorzitter van deze kampioenschapsjury de microfoon weer geven en dan hoort u dadelijk de uitslag. Ja, dankjewel Jan. Kampioenschap van de merrieveulens. Zoals gezegd, vanmorgen 36 merrieveulens in de baan gehad, waarvan 7 een eerste premie kregen. En wij nu dus de 4, in onze ogen, beste veulens terug hebben laten komen voor het kampioenschap. Hetzelfde als bij de hengstveulens, we gaan een reservekampioen noemen. En het reservekampioen is een mooi rastypisch veulen, goed van bouw, correct op het beenwerk, goed stappend en met veel gemak dravend. Felicitaties voor het reservekampioenschap aan nummer 51. Dan hebben we in de kampioen een heel mooi rassig merrieveulen. Goed van bouw, goed ontwikkeld, correct op de benen, goed stappend en met een mooie zelfhouding naar het kampioenschap dravend is geworden nummer 41. Proficiat. En dat betekent dat Willem Lokhorst uit Edeveen er weer een kampioen bij heeft. Puk van de Mijnkade, van Auwert 514. Moeder is ster, triple A van 4448. Ja, zoals gezegd, we hebben zojuist het kampioenschap van de merrieveulens gehad. Vanmorgen 36 merrieveulens gekeurd, waarvan 7 een eerste premie kregen. De 4 in onze ogen beste uitgenodigd voor het kampioenschap. In de reservekampioen hadden wij een heel mooie rassig veulen, correct van bouw, goed beenwerk, mooi stappend en met een mooie houding dravend. Reservekampioen is geworden nummer 51. En als kampioenen hebben wij gehad een heel rassig merrieveulen, goed van bouw, goed ontwikkeld,
Voldoende op het beenwerk, mooi stappend en met heel veel zelfhouding en ruimte dravend. De kampioene vandaag bij de Merrieveulens is geworden nummer 41. We just did the championship of the fillies. We had a total of 36 fillies judged this morning. In total we had 7 first premiers. We invited the 4 best fillies back for the championship. And we chose as the reserve champion a very nice racial type, good in conformation, clean legs, good in walk and with an excellent trot. The reserve champion was number 51. And as champion we have a very nice racial type, good in conformation, good in development, with clean legs, good stance, with a very nice walk and a trot with a nice attitude, with a lot of length in the passes. Champion of the fillies is number 41. En daar gaat hij, dames en heren, de nummer 41. 41, de zoon van Auwert, 5-1-4. Zijn uiterste best. En de ander ook even rond, alsjeblieft. Gaat u van. En dat is de nummer 51. En dan komt Goeds op de hoek kijken. Goeds 5-1-6 bij Renske van Stal Vrolijk. Maar Johannes de JJA Vrolijk uit Ommeren, de eigenaar in de fokken. Wil hem niet te ver weglopen. Niet te ver weglopen, want er komt zo weer een aan. We hoeven geen wedstrijd te houden, dus daar zijn we zo mee klaar. Oké, nee, dat is goed. Zo. Dat waren de veulens, dames en heren. En maken wij ons op voor het jeugdkampioenschap. En ja, dat jeugdkampioenschap is eigenlijk bijzonder eenvoudig. Dat kunnen we zonder jury eigenlijk wel af. Dat doen we natuurlijk niet, want normaal gesproken moet er dan even een jury bij in de ring staan. Dat doen we nu natuurlijk ook, het jeugdkampioenschap. Bij de enters hadden we geen eerste premie. En bij de twenters was er 1 en die had een eerste premie. Dus logica, wiskunde. Nummer 72 is dus de nieuwe jeugdkampioen hier bij Fokvereniging Midden-Nederland, nummer 72. Hebben we die voorhanden? Dan willen we die graag binnen hebben. Joy van de Meijkade, Tide 501. De vader en moeder is Ster 3xA van Pier. Fokkereigenaar zoals gezegd Willem Lokhorst ETRV. En dan even een oproep aan de 3-jarigen, 87, 89, 90 en 94. En de oudere merries, 105, 108, 111, 113, 114, 115, 119, 120, 121 en 122. Zo, de uiterst moeilijke taak wacht jullie, jury. Fijn dat jullie op deze manier toch laten zien dat je het belangrijk vindt dat ook al is er maar 1, dat we die toch op juiste wijze die aandacht geven die haar toekomt. En het is niet ook zomaar 1 natuurlijk. Ik denk dat de jury best nog wel eens even er iets van kan zeggen straks. Tom zegt het al, mooi paard, zegt Tom. Nou, dat vind ik ook. Daar ben ik helemaal met hem eens. Het is een heel mooi paard, durf ik soms zelfs wel te zeggen. Dus ook al is hij maar in zijn eentje, ik denk dat we toch te maken hebben met een reële kampioenschapskandidaat.
Hey, we stappen naar de hoek, Tom. Daar naar de hoek stappen. We houden dezelfde procedure aan, anders dan wordt het organisatorisch heel ingewikkeld. En waarom zouden we dat doen? Ja, en daar komt, dames en heren, de nummer 72. Joy van de Meijkade. Kijk eens aan. Ja, laat haar op eigen benen lopen. Ze kan het zelf heel erg goed. Wat een kapitale merrie. Oh nee, dat zou de jury zeggen. Ja, maar dat gaat Jan straks ook zeggen, dus dat is geen probleem. Ja, vooruit nog maar een rondje. Hè? Moet je kijken, dames en heren. Fantastisch. Ja, als de fotograaf daar geen mooie beelden van heeft, dan weet ik het niet meer. Ja, deze kant maar op, jongens. Wie dat doet, dat maakt niet zoveel uit. Mag wel even wisselen. Dan kan even één aan zuurstof. Zo, ik wil toch de microfoon nog even weer aan Jan Hellings geven. Want die wil hier vast nog wel iets van zeggen van deze kampioenschapskandidaat. Dankjewel. Nou, we zijn heel blij met deze presentatie. Paard dat heel mooi in het gras staat, een mooie voorhand erop heeft. Ook in de bouw, hoogbenig, lang gelijnd, dat is gelijk wat we graag zien. En in de beweging ook heel makkelijk lopend, mooi komend, komt mooi van de vloer in en eraf. In de stap, als hij mooie ontspanning vindt, dan krijgt hij veel lossigheid en ruimte erin. Dus een terechte jeugdkampioen. Proficiat in eigenaren. Ja, applaus dames en heren voor Willem Lokhorst. En hij applaudisseert voor de merrie. Dat is denk ik zeer terecht. Ja, hele mooie beker is daar weer. Ik heb gehoord dat Willem bezig is een nieuwe kast te maken, maar moet wel groot zijn. Komen allemaal mooie. Ja, dat heeft ze van Willem geleerd. Snel vertrekken wel. Ja. Prachtige halsters. Een halster en prachtige bloemen en van alles is daarbij. Dat doet de organisatie prima. Ja, er even bij staan. Ja. Wat een mooie kampioen. Nee. Oké, fotomoment voorbij. Felicitaties voor meneer Lokhorst. En dan gaan we genieten van de ereronde, dames en heren, van Joy van de Meijkade. Plezier in het lopen, plezier. Kijk eens aan. Het gemak waarmee ze loopt. Kracht dat ze uitstraalt. Ja, dat is een belofte voor de toekomst, dames en heren. Die zien we natuurlijk heel graag volgend jaar terug. En kijken wat er dan van is terechtgekomen. Dankjewel. We gaan naar de driejarige, dames en heren. Daar hebben we 4 kandidaten voor het kampioenschap. 87, 89, 90 en 94.
En die strijden om de beste 3-jarige merrie of de winnaar Cor Kroeske Memorial. Goed. De jury is er al, dat scheelt. Ah, rustig aan doen, Piet, is het geen enkel probleem. Ja, relax, ja. Dat is al jaren zo. Zo. Vier stuks. Ik zie al wat komen in de verte. Maar het duurt dan altijd even, want er moet een voorbrenger bij gevonden worden. Maar die staan allemaal bij het hek. Dus als we met die 3-jarige merries nou naar de voorbrengers gaan, in plaats van wachten tot de voorbrengers daar komen, dan kan dat misschien allemaal net een stukje sneller. Ja, zie je wel? Goed, daar komen ze binnen, dames en heren, voor het kampioenschap van de 3-jarigen en de strijd om de Cor Kroeske Memorial, die er voor de winnaar is. 4 kapitale merries, dames en heren, bij de 3-jarigen, nieuwe sterren. En we gaan kijken wat dat voor die strijd oplevert tussen dit viertal. Nou, de Spanning hebt, afwenden.
Ja, we hebben de 4 gezien, dames en heren. En de eerste van het 4-tal, dat meldt zich hier bij de jury. De jury gaat nog een keer extra kijken. Gaat nog meer letten op de details die ertoe hebben bijgedragen dat dit 4-tal het tegen elkaar opneemt. En neemt dan een besluit over wat ze van deze merrie vinden. En dat wegen ze af tegen hun besluiten van de andere 3. Nou, hier hebben we nummer 87. En dat is Imme van Veldzicht. Is van Alwin 469. Er is Ster dubbel A van Dries 421. Voor een eigenaar mevrouw A.M. Timmermans de Vries uit Wijk en Aalburg. Ja, we doen het op dezelfde manier. Ja, we doen het op dezelfde manier. Niet, anders wordt het organisatorisch ingewikkeld. Dat willen we niet. Nee. Nee. En dat was nummer 1, de volgende alstublieft. En dan komt de volgende kandidaat voor titel beste 3-jarige en dat is nummer 89 met de Friese naam Kuchi M. Is van Alwin 469, moeder is Kroonsport A van Deutschen 420, gefokt door M. Milchien uit Deurlingen en een eigendom van H. Blom uit Weijen. Volgende maar alstublieft. Is de volgende, nummer 90. Nummer 90 is Hopke van de Peesterhoeve. Van Marcus 491, moeder is Ster van Norbert 3x4.
Fokker J. Eckhart uit Peest in eigendom van NB Huitink, Tempelaar uit Heter. En de laatste, dames en heren, de laatste van dit viertal. Felicia. Goed. 94, de laatste, dat is Irene A.K. van de Uiterdijk van Alwin 469. Er is Sterren van Tjalke 397, gefokt door mevrouw W. Kruisen uit Geldermalsen. In een eigendom van TC Visser uit Lunteren. Jullie hebben toch in Alwin ook een afgeëerd gekregen. Hebben we nog die oren gemeentelid. Nou hebben jullie ook gehad. Ja, dat is niks zo. Welke sessie? Ja. Oh, nee, Zo, dames en heren, dat waren ze dan, de kandidaten. En we willen de andere drie er graag bij in de ring. Gaan we in de ring blijven. Even weer op catalogus volgorde. Kom jongens, even op catalogus volgorde. Gewoon doorlopen. De voorbrengen komt wel. Gaan. Organisatie, hè? Zo, en daar lopen ze weer. Wellicht een laatste rondje in dit min of meer kampioenschap. Om de Cor Kroeske Memorial. En we zijn benieuwd hoe de jury dit op gaat lossen. Wat zijn de voor's en de tegens? En u hebt natuurlijk ook allemaal uw keuze al gemaakt, dames en heren. Dat neem ik tenminste aan. Ik heb mijn keuze ook gemaakt, maar ik ben geen jury natuurlijk. Dus ja. Ja. Maar daarom is het wel leuk om je eigen keuze te maken. Ja. Oh. De jury is er klaar mee, zoals dat een beetje Fries klinkt. Klaar mee. Als ik ergens klaar mee ben, dan klinkt dat in het Nederlands niet echt positief. Maar goed,
Piet, je bedoelt het anders. Ik weet het allemaal. Je bent er klaar voor. Ik geef je de microfoon. En dan mag je zeggen hoe het is gaan worden. Ja, dankjewel. Nou, we hebben hier 4 kwaliteitsvolle paarden terug. We hebben vanmorgen 26 driejarigen gekeurd. We konden 2 helaas, of 26 opnames gehad. 2 helaas niet kunnen opnemen, de rest is allemaal opgenomen. We hadden 9 sterrenmerries met een tweede premie en 4 die hier lopen met een eerste premie. Natuurlijk zit in de eerste premies ook een stukje verschil. Je neemt in ieder geval beweging, 60% is van de premie is de beweging. Nou, je hebt allemaal kunnen zien dat deze paarden goed kunnen dragen en goed kunnen stappen, maar in de stap zit toch wel een verschilletje hier en daar. Ook in rastype hebben we verschillen. Het zijn 4 toch wel hele leuke, goede paarden en ik heb ze vanmorgen al uitgebreid besproken, dat wilde ik eigenlijk niet weer gaan doen. Op koplop nummer 87, paard wat goed stapt. In draf liet ik vanmorgen misschien iets beter zien. Deze merrie mag wat ons betreft de baan verlaten. Nummer 89. Ook een merrie met een heel mooi hoofd, veel ras. Ook een paard wat goed stapt, misschien zou je iets ruimer kunnen stappen. Zo is er altijd wat. In draf is hij ook weer goed zien, veel buiging in de sprongen. Maar ook deze merrie gaan we bedenken. En toen waren er nog 2 over. En dan alles gewikt en gewogen. Nummer 90, een paard met veel rusttype, een edel hoofd en een hele sterke bovenbouw. Een paard met een ruim stapt, met veel lichaamsgebruik. In draf was hij ruim en opwaarts, goed achterbeengebruik. Dan hebben we nummer 94, ook een paard misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn, ook iets meer jeugd kunnen hebben. Een hele sterke bovenlijn. Ook een paard wat soms wat wisselend is in de stap. Toch kan hij goed stappen, dat hebben we gezien. Maar wel ook heel excellent kan dragen, heel sterk achterbeengebruik. Maar als je dan alles bij elkaar optelt, dan vinden wij daar onze kampioen. Het paard met het meeste rastype en het edelste hoofdje. Dat gaat nummer 90 worden. Nummer 94 reservekampioen. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel Piet voor deze uitleg. Heel goed gedaan op deze manier. We hebben toch een indruk kunnen krijgen hoe de paarden zich hebben laten zien en wat ze in vergelijking daarmee vanmiddag hebben laten zien. We krijgen dus nummer 90 als de beste van vandaag bij de driejarigen Hopke van de Peesterhoeve. Marcus Maal Norbert, gefokt door J. Eckhart uit Peest en een eigendom van NB Huitink Tempelaar uit Heteren. En nummer 94. Dat is Irene AK van Uiterdijk, Alwin Maal Tjalke, gevolgd door mevrouw W. Kruisen uit Geldermalsen en T.C. Visser uit Lunteren, de eigenaar. Nou, daar staan ze dan, dames en heren. We willen natuurlijk graag de eigenaren erbij, als die er ook zijn. En dan kunnen ze de felicitaties en alle andere dingen in ontvangst nemen. De Cor Kroeske Memorial zal worden nagestuurd, heb ik begrepen, dus dat komt allemaal dik voor elkaar. En dan de groep van de 4 jaar en oudere merries gereed houden. 105 tot en met 122, 108, 111, 113, 14, 15, 19, 20, 21 en 22. Ja, dat is mooi. De hele familie mee. Ja, wat een beste driejarige en wat een overwegingen. Ja, die zijn allemaal heel goed te volgen, dames en heren. Als u dat allemaal een beetje bekijkt, dan begrijpen we de jury volledig. Ja. Ja, er moet een grote foto worden met de hele familie erop. Ongewild, Piet.
Ja. Maar dat is jongen. Mooi hè? Gefeliciteerd. Het waren details, dames en heren. Maar dat geeft niet. We hebben te maken met een paar de beste merries. Dankjewel hè. Ik had mijn keuze ook gemaakt, maar die ga ik lekker niet vertellen. Ja, zeker. Je krijgt een taart. Maar die dingen die wachten de man, dus waar de goede Ja. Eerst een kampioen bij de oudere merries dadelijk en dan komen deze twee terug voor het algemeen kampioenschap. Ja, begrepen voorbrengers, eigenaren, ereronde van dit tweetal. Dan gaan we nog een keer genieten van deze beste beesten. Nog twee kampioenschappen, dames en heren. Eerst de oudere merries en dan het algemeen kampioen van deze fokdag. Wat een prachtige dag toch eigenlijk. En wat een goede zet, Jan, dat je deze prachtige baan hier hebt neergelegd. Want daar zijn we toch allemaal met elkaar eens, dames en heren, dat we hier te maken hebben met niet alleen een prachtig terrein, maar ook een prachtige baan. En we mogen de primeur hebben hier vandaag, want het is het eerste evenement wat we op deze manier hier op deze prachtige zandbaan houden. Nou, hier kunnen we in lengte van jaren van genieten. En het is goed voor de paarden. Je moet wel even denken, als zo'n mooie zonnige dag is en je bent nog niet te bruin, dat je je een beetje insmeert. Want ik denk dat er een paar zijn van ons aan het eind van de dag die denken, waar ben ik geweest vandaag? Rood hoofd. Ja, dat is wel een beetje, ja, daar gaan we de volgende keer in de catalogus zetten. Smeert u zich vooral van tevoren even een beetje in bij zonnig weer. En ook als het niet zo zonnig is, dames en heren, dan kan dat het beste zijn wat u kunt doen. Ja, we hebben een hele serie aan merries en dat is mooi, dames en heren. Voor dit kampioenschap kan weer een hele mooie strijd worden van die oudere merries. We hebben sterrenmerries en we hebben kroonmerries, dus we hebben een beetje de allerbeste paarden weer bij elkaar. En dan zullen we zien hoe zich dat gaat ontwikkelen. Ik weet niet of we er allemaal zijn, maar als dat het geval is, dan lijkt het me verstandig dat u als groep binnenkomt.
Ja, hoe is het? Heeft ieder paard een voorbrenger? En zo niet, dan brengen de mensen die we nu aan het hoofdstel vasthouden gewoon het paard binnen. Er komt beweging in. Ja, ze willen allemaal nog een keer extra gebruik maken van deze prachtige baan. Geef ze ongelijk. Vergeten ze nooit meer. Hey Tom, even lachen. Tien stuks, dames en heren, die het tegen elkaar gaan opnemen. En de kampioen en de reservekampioen hieruit, die zal het opnemen tegen de kampioen en reservekampioen van de driejarigen. En daaruit krijgen we dan de algemeen kampioen. En ja, ze zijn de baan uit en we beginnen met de eerste. Dames en heren, de nummer 105. De nummer 105. Er is een stermerrie 4 tot 6 jaar. Yveske Friesenhof, Mervelder Broek. Van 4448, moeder is Ster van Deutschen, 24, gevolgd door mevrouw Margreet Kophoes Jutsewits uit Dulmen-Meerveld en een eigendom van J.A. Vrolijk uit Ommeren. En dat was het prachtige optreden van Yveske Friesenhof, Mervelder Broek. Volgende alstublieft. Ja, volgende.
Volgende is nummer 108 en dat is Bloesem van de Groene Steeg. Is een stermerrie van Albin 469. Moeder is een stermerrie van Volkert 353, Fokker B. en Bulthuis en BP van Tevelen uit Wagel. En regelhond Peter Haan uit Beest. En na 108 krijgen we 111. En 111, dames en heren, is DCC van de Weide Wormer. Is van Omer 493. Moeder is Ster van Dries 421. Gefokt door Ert Constant uit Kwadijk. En eigendom van de heer J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen. Beiden uit Heten. De volgende alstublieft. En de volgende, dames en heren, in de rij is Fabiola van de Heemstede. Ster dubbel A van Johannes 484. Moeder is Ster van Norbert 444. Gevolgd door mevrouw J.G. Peek Lanser uit Houten. En eigendom van de heer A.D. Drieënhuizen. Eveneens uit het Utrechtse Houten.
De volgende 114. Nummer 114 is Jura Ven. Stermerrie van Jouwe 485. Moeder is Ster van Uldrik 457. Gefokt door een eigendom van AP van de Ven uit het Brabantse Vinkel. De volgende nummer 115. Dat is de laatste van de Stermerries. 115 is Florina F. Van Omer 493. Moeder is Sterdubbela van Jerke 434. Gefokt door F. Frerichs uit Oeplingen. En eigendom van MHA Schothorst uit Soest. En u ziet het, dames en heren, niks aan de hand met die bodem. Je kunt proberen een aardbeving te veroorzaken, maar het lukt je niet. We hebben er nog 4 te gaan in deze rubriek van oudere merries, dames en heren. We zijn toegekomen aan de kroonmerries. En de eerste is 119. En als 119 langskomt, dan ziet u Lopke M, kroondubbel A, van Pier 448. Moeder is van Tetse 394, gefokt door C.J. van der Maden uit Lage Zwaluwe. En eigendom van mevrouw J. van As Vlaanderen uit IJzendoorn.
120. Tietske van de Domstede is van 2014. Kroondubbel A. Epke 474 de vader. Moeder is sterpreferent prestatie. Van Teunis 332. Fokker eigenaar mevrouw T. van Leeuwen Rox uit Langbroek. My life. En dan hebben we er nog 2. 121 is Tanje H. Kroon triple A. Van 2014 is van Bartelen 472. Moeder is van Heitse 425. Fokkereigenaar B.H.P. Hendricks uit het Brabantse Reuzel. Dankjewel hè. En de laatste in de rij, dames en heren, 122. Ze doen allemaal hun uiterste best. Niet alleen de paarden, maar ook de volbringers. En die verdienen aan het eind best een applaus van u, vind ik. Want die mannen die zijn de hele dag in de weer. En die doen het allemaal goed. En de paarden die werken lekker mee, vind ik, vanmiddag hier in die kampioenskeuring. 122, Tamke van Nico Stevels. Van 2014 is van Uldrik 457. Moeder is model sportdubbel van Jorn 430. Gevolgd door J.F.M. van den Boogaard uit het Limburgse Weert. En een eigendom van Millie Tank uit Vragende.
En dat waren ze, dames en heren, onze 10 kandidaten om de titel beste oudere merrie. We krijgen ze allemaal weer terug. Kom maar in de ring, gaat er maar niet uit. Blijf hier maar gewoon in de ring. Hoef niet zo'n stuk te lopen, dat scheelt weer. Beetje praktisch allemaal. Ja. Alle 10 weer in de ring. 105, 108 enzovoort. Nee, maar Piet, die was er maar aan het schijnen. Ja, die hadden die zaten ook al echt, hè. Kom jongens, 108. ...111, 113, 114, 115... Ja, stappen maar. Anders krijgen we weer opstopping. Ja, dat is best moeilijk nu. Want volgens mij hebben de meeste paarden zich vanmiddag minstens zo goed laten zien. Ik zal het op zo'n Gronings zeggen. Volgens mij beter laten zien dan vanmorgen. En dan moet je ze even goed met elkaar overleggen volgens mij. Interessant, deze kampioenskeuring. Goed, u krijgt de toelichting van Jan Hellings. Dankjewel. Nou, het is mooi voor te zien dat we weer een hele groep paarden terug hebben. Het zijn allemaal eerste premie waardig. Ook qua bouw zijn ze mooi aan elkaar gewaagd. Het zijn dan ook dikwijls de details die het verschil maken. En dan ook even de beweging die van de morgen beoordeeld is. En dan hier nu in die grote baan soms toch wel wat verschil oplevert. Maar we nemen van de morgen en nu de beide momenten mee. En dan nemen we het oordeel. We gaan er een paar uitsturen. Ik ga ermee beginnen met nummer 108. Mooie grote Royal Merrie. Ook vlot stappen. En een draf heeft hij goed de achterbeen gebruikt, maar maakt hij ze toch soms nog iets lang. En moet er net iets meer inklimmen. Dus daarom mag deze de baan verlaten. Bedankt u voor de presentatie. Ik heb ze
Mijn boekje een beetje anders in de volgorde, maar dus hier lopen ze catalogus volgorde. Dus de 105. Ook, dus die uitleg die ik juist gaf was eigenlijk bij 105. 108. Mary die goed in het rastype staat, correct gebouwd is. Een draf, ruimte laat zien, ook voldoende souplesse. En de draf ook nog net iets meer moet inklimmen voor aanmerking gewoon voor kampioen. Mag je ook de baan verlaten. Bedankt u voor de presentatie. Dan nummer 111, groot raadstype. Vlot stappend, maar bewegend moet u meer overtuigen. Dank u wel voor de presentatie. 113 en 114 mogen binnen blijven. Dan nummer 115. Mary die goed in het rastype staat, correct gebouwd, rug kon een fractie sterker zijn, goed beenwerk, makkelijk stappen. In draf moet ze meer overtuigen. Dank u wel. Nummer 129, grootramige Mary, heeft zich goed bewaard. Sorry, ik corrigeer mij hier even tussen nummer 119. En Mary die zich goed bewaard heeft, goed, ook sterk gebouwd, lang gelijnd, goed beenwerk, makkelijk stappen. En een draf moet ze meer opwaarts lopen voor nu over te blijven. Dus dank u voor de presentatie. Nummer 120, mooie rassige Mary, hele mooie hals erop. Ook in de bouw, royaal, ruglenden hadden we graag iets sterker gezien. Beenwerk is voldoende. De stap voldoende vlot. De draf ook wel ruimte en kracht, maar dan moeten we meer over de rug gaan. Dus dank u voor de presentatie. Dan nummer 121. Een luxe Mary. Mooie hoofdje erop. De bouw hadden we graag iets meer lengte in het voorbeen gezien. Beenwerk is voldoende kwaliteit. Beweging is goed, een goede stap. En draf ook een goed achterbeen. Voorbeen mocht wat meer uitleggen. Maar in de bouw willen we toch iets moderner zien. Dus dank u voor de presentatie. Dan hebben we nog nummer 22. 122. Een Mary met heel veel ras, echt dus veel statuur. De bouw lang gelijnd, rug is voldoende sterk. En de draf presenteert deze Mary super mooi opwaarts sterk van achteruit. Maar de stap en het beenwerk is toch een beperkte factor vandaag. Dus houden we 2 Mary's over. Oké, we hebben hier de kampioen en de reservekampioen van de 4 jaar en ouderen. Het zijn dan kleine details die het verschil gaan maken. Allebei Mary's heel mooi rassig. Ook correct gebouwd. De nummer 114 is nog iets meer lengte in het lijf. Beenwerk is correct. De stap, allebei vlotte stappende Mary's. En dan ook best dravend. Mooi opwaarts, goede balans erin. We hebben gekozen voor de kampioen. En dat met name voor het mooie flitsende achterbeen. En mooi opwaarts lopen. En dat is nummer 13, 113. Gefeliciteerd. En ook een beste reservekampioen, nummer 114. Mooie lange lijnen met veel souplesse. Ook gefeliciteerd. We zijn er dus uit, dames en heren, wat de oudere Mary's betreft. Kampioen nummer 113, Fabiola van de Heemstede. Van Johannes 484. Moeder is Ster van Norbert 444. Gefokt door mevrouw JGP Lanser uit Houten.
En de heer Drieënhuizen uit Houten, de eigenaar. En de reservekampioen Jura Ven, de stermerrie van Jouwe 485. Moeder is ster van Uldrik 457. Fokkeneigenaar AP van de Ven uit Vinkel. Dat zijn de beide merries waar het gaat om de beste en de op één na beste van de oudere merries. En dat betekent dus dat deze twee zo dadelijk de strijd op gaan nemen tegen de andere twee die we van de driejarige hadden, de kampioen en de reservekampioen. En dan gaan we dus om de titel Algemeen Fokdagkampioen 2021. En je hebt erbij op de foto buik intrekken. Nou er ook bij hoor. En mij er ook bij? Lekker bij seconden hebben. Lachen? Wat ga je? Met de telefoon? Hey, opletten hè. Hoe lang hou. Super hè? Kost je wel wat zo'n dag, maar... Luze, de hele dag hier bij jou wezen. Ja? Maar die appje nou, dat kan niet jagen. Kom maar, gewoon lopen. Ja, heel mooi dames en heren. Even rustig aan nu, want we krijgen ze natuurlijk zo terug voor het algemeen kampioenschap. Daar willen we de beide driejarige merries graag bij hebben. En dan wijzen we de algemeen kampioen van deze dag aan. Dus de driejarige merries voorop. En daar de beide merries van net 113, 114 achteraan. Ja, we krijgen een andere jury. Piet trekt zijn jas weer aan volgens mij. Nou. en 94, 113 en 114. Dat zijn ze, dames en heren, de kampioenen. Ook een sponsor hebben we in deze rubriek. Dat is Tweespan, exclusieve ruitensport in Doornbergen. Hey Jen! Jen!
Oké, we zijn eruit. Ook de 2-jarige de jeugdkampioen loopt mee in dit algemeen kampioenschap. We hebben dus niet 4, maar we hebben er 5. Nou, geen probleem. Zo. Ja, het wordt steeds interessanter, dames en heren, met 5 van deze kapitale merries die zich al vanmorgen bewezen hebben, in het kampioenschap bewezen hebben. En nu nog voor de allerlaatste keer mogen laten zien wie nu van dit 5-tal echt de allerbeste en de op één na beste is. Of nee, ik dacht alleen de allerbeste. Hè? Ik zal even in mijn boekje kijken. Nee, algemeen fokdagkampioen, kampioen en de reservekampioen. Nou. Nou. De procedure blijft hetzelfde, toch? Ja, ik kan er ook niks aan doen. Daar ga ik ook niet over. Ja, hij durft snel naar huis. Waarom, weet ik niet, maar... Dan ben je zo dichtbij, man. Nou, al naar huis, kom. Maar ik weet het wel, onder de knieën wordt niet makkelijker. Ik weet het wel. Ja, nee, onder de knieën. Oké, 72, dames en heren. De jeugdkampioen onder nummer 72, Joy van de Meijkade, Tide Malpier, B. Lokhorst, Ederveen. Kom op, daar gaat touw. Zo, we gaan naar nummer 90. De nummer 90 presenteert zich aan ons hok van de Peesterhoeve, Marcus Maal Norbert, hokkejer Eckhart uit Feest en hij van mevrouw M.B. Huitink, Tempelaar uit Heteren. We gaan naar 94. 94. 94 is Irene A.K. van de Uiterdijk. Alwin 469 maal Tjelke 397. Mevrouw M.B. Kruisen uit Geldermalsen de Fokker. En eigenaar T.C. Visser Lunteren.
Dan gaan we naar 113. En 113, dat is Fabiola van de Heemstede. Ster de Bala van Johannes 484. Moeder is Ster van Norbert. Fokker JG Peek Lanser uit Houten. En een eigendom van de heer A.D. Drieënhuizen, eveneens uit Houten. En dan hebben we er nog één, dames en heren. 114. 114. Junior Aven, de stermerrie van Jouwe 485. Moeder is ster van Uldrik 457. En de fokkereigenaar AP van de Ven uit Vinkel. Zo, en dan gaan ze rond, dames en heren. 5 stuks zijn er overgebleven. U hebt ze allemaal kunnen zien draven. Dus jury heeft ze bekeken. En ik ben ongelooflijk benieuwd hoe dit algemeen kampioenschap gaat uitpakken. Ja.
En zelfs in deze laatste ronde hebben ze nog heel erg hun best gedaan. Nou, ik geef straks gewoon aan een van de juryleden de microfoon en dan gaan we het allemaal horen, dames en heren, hoe het er uitgepakt heeft. Op deze prachtige dag hier in Lunteren, dit uitmuntende nieuwe terrein van de Nieuwe Heuvel. Een prachtige plek om het allerbeste uit onze Friese paarden te kunnen halen. Ja, ze zijn er nog niet uit, dames en heren. Het is nog wat overleg en dat is ook goed. Oké, ze zijn bezig aan hun laatste rondje. Ik zal ze het vast vertellen. Dan weten ze dat ze niet extra kilometers hoeven te maken meer. Ik geef de microfoon aan Piet Bergsma. Die gaat het ons allemaal haarfijn uitleggen. Ja, dankjewel Jan. Nou, ten eerste wil ik even de organisatie bedanken voor het goede georganiseerde fokdag. En het prachtige weer, dat hadden jullie besteld en is ook gekomen. De accommodatie, ja, we hebben een prachtige vloer. En goed, er zijn nog wel een paar dingetjes, maar daar moeten we straks nog even over hebben, wat misschien wat anders kan. We hebben goede paarden gehad. Ik begreep van de Veulersjury dat die ook heel tevreden waren. En de jonge paarden, er loopt hier een mooi 2-jarig paard bij. Dus de toekomst zit wel goed. En dan de 5 paarden die we hier in de ring hebben. Ik begin met nummer 72, een heel mooi gelijnd 2-jarig paard. Wat nog wel eens wat moeite had met de start, met name in het voorbeen, de gelijkheid. Paard wordt wel goed draafde, maar het is nog een jong paard, heeft nog een toekomst voor zich. Dus volgend jaar goed getraind en weer terugkomen, dan zien we dan weer verder. Hij mag nu de baan verlaten. Dan ga ik verder met nummer 113. Een paard met een heel edel hoofd, iets horizontaal in zijn hals. Goed kunnen stappen, ook heel goed kunnen draven. Maar vandaag, de laatste ronde, zou iets sterker mogen zijn. Dus het mag ook de baan verlaten. En dat gaat ook voor nummer 14. 114. Ook dit paard heeft een goede presentatie laten zien. Ook een luxe paard. Maar we hebben toch gekozen dat de 2-3-jarigen blijven staan. En dan kom ik ook gelijk bij het kampioenschap. Algemeen kampioenschap. Hij was bij de 3-jarigen de beste. Hij is nu voor ons ook het meest complete paard. Veel ras, goed kunnen stappen en ook goed kunnen draven. En dan hoor je bij de beste. Nummer 94, ook een heel goed paard. Veel een sterke rug, goed gebouwd. Ook stap was hij misschien iets kwetsbaar, maar heel goed kunnen draven. Maar het complete paard is nummer 90 en gefeliciteerd. Ja, dames en heren, de kampioen dus, Hopke van de Peesterhoeve van Marcus 491, moeder is Ster van Norbert 444, Fokke J. Eckhart uit Peest en eigendom van NB Huiting Tempelaar uit Heteren. En dan hebben we 94, Irene AK van de Uiterdijk, de Alwin 469. Maal een stermerrie van Tjalke 397, gefokt door mevrouw B. Kruisen uit Geldermalsen, TC Visser uit Lunteren, de eigenaar. Ja, dames en heren, wat is het een mooie dag? Wat was het een mooie dag? 2 van die
dingen die we best tegen elkaar kunnen zeggen. Wat hebben we kunnen genieten van alles, al die mooie Friese parels die zich aan ons hebben gepresenteerd. Wat hebben we kwaliteit gezien vandaag. Wat hebben we zicht kunnen krijgen op de fokkerij van onze Friese paarden. En wat is het fijn dat we dit soort dingen ook kunnen doen met elkaar. Ja, nou gaat het om karakter, Tom. Ja. Zie je wel, het gaat wel lukken. En dan mag u weer aan elkaar denken. Ja. Ja. Mensen die sjerpen moeten vastmaken aan paarden, dat is een ingewikkeld gedoe. Ik zeg altijd, maak daar klittenband, inderdaad. Maak daar gewoon klittenband aan en dan heb je geen enkel probleem meer. Dan moet je alleen nog zorgen dat je rood-wit-blauw goed hebt. Dat is wel van belang. Prachtig, dames en heren. Wat een mooi einde aan deze mooie dag. En wat is het goed om al die mensen die een bijdrage hebben geleverd voor en achter de schermen aan deze dag bijzonder te bedanken voor deze dag. En ja, ik zou zeggen, dames en heren, allemaal straks wel thuis. Een hele fijne dag nog verder. Veel geluk met uw fokkerij. U weet waar u moet zijn als het goed geregeld is, hier bij de Nieuwe Heuvel. Dan komen heel veel dingen heel goed voor elkaar. Dus bijzonder interessant, deze prachtige paarden hier. En ik kan me voorstellen dat mensen daar ook bijzonder mee ingenomen zijn. Een kampioen fokker, dat overkomt niet iedereen. Nee, en als je dat dan toch lukt, dan is dat een emotioneel moment. Ik heb ook goede foto's.